gemeente hier mogen samenkomen. Wij bidden u om een zegen voor de voorganger en voor ons allen in deze kerk en thuis. Wij bidden u over het gesproken woord, maar ook dat wat gezongen wordt tot blijvende bemoediging en houvast wil laten zijn. Wij vragen het u uit genade om Christus wil. Amen. Thank you.
Yeah.
zijn in deze stralende herfstdag. Dank u dat u de zon laat schijnen. Dank u dat we al begroet werden met mooie muziek. Dank u voor die aloude liederen die nog steeds die boodschap van uw heil en uw genade brengen. Maar heren, we moeten u beleiden dat we niet altijd zo hooggestemd zijn. Voor veel mensen is dit seizoen de herfsttijd altijd heel moeilijk. De vallende blaadjes brengen bepaalde zorgen en vragen met zich mee. Voor ouderen en voor beperkte mensen in beweging kan het zijn dat je moeilijker naar buiten kan, omdat het slechter weer wordt. Maar Heer, geef dat we niet in die negatieve spiraal gaan, maar dat we alles zo positief blijven bekijken. Dat deze dienst elkaar mee mag werken. Want Heer, ook in de natuur mogen we zien, als de bladeren vallen, betekent dat alleen dat ze plaats maken voor nieuwe bladeren die in de lente komen. Dus eigenlijk is dit seizoen ook een teken van hoop. Het blijft niet zoals het is, want na de herfst en de winter wordt het weer lente. En zo beleven we ook steeds het geloof. Het kan zijn dat er moeilijke momenten zijn in ons leven, door onze gezondheid, door wat er tegenvalt, in het werk of op school, dat we ons eenzaam voelen, dat we verdrietig zijn. Maar elke keer mogen we ook ervaren dat er steeds weer iets nieuws komt, iets positiefs, iets om blij van te worden. Open onze ogen, onze oren en open ons hart ervoor. En als we mensen in onze omgeving zien die wat moeilijker uit die negatieve spiraal kunnen komen, geef dat we ze dan bemoedigen. En dat we ze wijzen op uw evangelie in de Heer Jezus Christus. Laat zo ook deze dienst aan mij mogen dragen. Zegen ons zingen, zegen de muziek, zegen wat we lezen en wat we horen. Zegen later op de collecte, zegen ook ons samen zijn na afloop van deze dienst. En laat zo heel deze ochtend bij mogen dragen tot de eer en verheerlijking van uw nooit genoeg te prijzen naam, Vader, Zoon en Heilige Geest. Amen. Voordat we de kinderen uitzwaaien en de neefdienst, gaan we ook een kinderlied zingen. Een heel oud kinderlied is dat ook, maar het zijn alle liederen vandaag. Jezus zegt wat Hij hier van ons verwacht, dat we zijn als kaarsjes branden in de nacht. Jesus, send out your light.
We lezen Gods heilige woord als volgt. Voor de koorleider een kunstig lied van de Korachieten. Zoals een hinde smacht naar stromend water, zo smacht mijn ziel naar u, o God. Mijn ziel dorst naar God, naar de levende God. Wanneer mag ik naderen en komen en Gods gelaat aanschouwen? Tranen zijn mijn brood, bij dag en nacht, want heel de dag hoor ik zeggen, waar is dan je God? Weemoed vervult mijn ziel, nu ik mij herinner hoe ik meeging in een dichte stoet en optrok naar het huis van God, een feestende menigte, juichend en lovend. Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij, vestig je hoop op God. Eens zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. Mijn ziel is bedroefd, daarom denk ik aan u, hier in het land van de Jordaan bij de Hermon op de top van de Misar. De roep van vloed naar vloed, de stem van uw waterstromen, al uw golven staan zwaar over mij heen. Overdag bewijst de Heer mij zijn liefde, 's nachts klinkt een lied in mij op, een gebed tot de God van mijn leven. Tot God mijn rots wil ik zeggen, waarom vergeet u mij? Waarom ga ik gehuld in het zwart door de vijand geplaagd? Mij gaat door merg en been de hoon van mijn belagers. Want ze zeggen heel de dag, waar is dan uw God? Wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij? Vestig je hoop op God, eens zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. Tot zover.
in aansluiting op de volgende zingen het lied Heer, ik hoor van de rijke zegen, ons aangegeven in de liturgie. Gemeente van onze Heer Jezus Christus hier in de kerk en later meeluisteren via de website. Soms kun je zeggen of denken, vroeger was toch alles beter. Overzichtelijker, als je de liederen zingt zoals we dat vanmorgen doen, dat heeft toch ook wel iets nostalgisch. Dan kun je ook denken van, we sluiten nu de weg van de eenzaamheid af. En denk je, vroeger was dat eigenlijk niet, want dan had je zo'n grote sociale controle, dat je nooit tussen de vingers door kon glippen. Dat het nooit kon gebeuren dat iemand lang in zijn huis ziek of zelfs dood lag, zonder dat de buurt dat door zou kunnen hebben. Maar, moet je eerlijk zeggen, is dat eigenlijk wel zo? Vroeger zei een dominee dat een keer tegen mijn overgrootmoeder, op diezelfde manier, vroeger was toch alles wel beter, hè? Ze zei, dominee, mijn opa was allemaal recht toe, recht aan. Waarom denk je dat al die blinkjes zo nog dicht waren? Dat de mensen hadden toen ook al nodig te verstoppen. Maar vroeger kennen we wel het woord van God. Vroeger hadden we wel inderdaad de liederen die van daar centraal staan. Die liederen die komen van Johannes de Heer. Hij leefde al een kort geleden, van 1866 tot 1961. Een man die van jongs af aan al bezig is geweest met muziek. En daar ook zijn beroep van heeft gemaakt in de muziekhandel. En daarnaast was hij ook nog eens evangelist. Uitgaande van het thema van deze dienst, stromen van zegen, de zorgen, liederen die we al gezongen hebben, zou je kunnen zeggen, nou dat was nog eens iemand van vroeger die een goed leven heeft gehad. Nou, geestelijk gezien was dat zeker het geval, maar Johannes de Heer heeft ook de nodige tegenslagen gekend. Hij verloor zijn moeder al een jaar na zijn geboorte. En zijn vrouw en hij verloren twee jonge kinderen juist in een tijd dat hun geloofsleven op een laag pitje stond. Maar de dood van die kinderen bracht hun wel tot herbezinning. Hij schreef erover zelf in zijn memoires, zo werd dit verlies voor ons eeuwige winst. We ontwaken onze slaap en wierpen ons als onverzadigbaar op de geestelijke spijzen. En dat heeft hij ook vastgehouden in de rest van zijn leven. Toen het ook niet altijd makkelijk was. Met gezondheidsproblemen, het overlijden van zijn vrouw, de belemmeringen tijdens de Tweede Wereldoorlog. Maar eigenlijk is het ook een hele Bijbelse lijn. Dat kun je ook zien in de psalmen die we gelezen en gezongen hebben. Mooi dat we die oude belemmering weer eens konden zien. Het eigen echte der jacht ontkomen. Want dat past zo heel goed bij deze onrustige tijd, waarin we ons zo opgejaagd kunnen voelen. Alles moet sneller, alles moet beter, alles zou gisteren al klaar moeten zijn. En dan kun je heimwee hebben, zoals ook de psalmist, naar de goede tijden, ook op geloofsgebied. En als een moeder hinde, kun je dan smachten naar stromend water. De stromen van zegen die God door zijn geest wil geven, dankzij het verlossend werk van Jezus Christus. Maar wij zijn eigenwijze mensen. Dat kun je ook al zien in die psalm. Er zit een heel mooie refrein in. Het komt zelfs op terug in psalm 43, waar deze psalm een geheel mee vormt. Steeds die woorden, wat ben je bedroefd, mijn ziel, en onrustig in mij. Vestig je hoop op God, en zal ik hem weer loven, mijn God die mij ziet en redt. Dan denk je, dat is mooi, zo'n refrein. Het is belangrijk dat je geloof herbevestigd wordt. Maar als je die psalm goed leest, dan zie je dat tussen dat refrein ook steeds dat klagen terugkomt. De psalmist heeft heimwee naar vroeger, toen hij nog naar de tempel kon en daar nu mee kon. Hij had tranen gehad, weemoed gevuld, maar dan komt dat bemoedigende refrein. Wees maar niet bedroefd, het wordt weer goed. En dan zeg je gelijk maar, mijn ziel is bedroefd. En je denkt naar stromen van zegen, maar die waterstromen die over hem heen spoelden. En je denkt aan de plagerijen die vijanden gaven, wat is nou de God? Maar herkennen wij dat ook niet. Je kan hier uit volle borst die liederen meezingen, maar als je straks weer
de kerk verlaat en misschien als je al in je auto stapt of op de fiets stapt, dan vallen de dingen alweer zwaar op je. Dan komt het gebied alweer steeds terug. Hoe zal het nu thuis zijn? Met degene die met dierbaar is en die zo ziek is. Hoe zal het morgen zijn? Zal het eindelijk al een keer verbeterd zijn op mijn werk? Of als je de politiek volgt, hoe lang zal het goed gaan tussen Amerika en Noord-Korea? Of wat zal er op dit moment gebeuren in Catalonië? Dat ze vaak zelfstandig wil zijn en wat zo fel tegenstand krijgt van de regering in Madrid. Wanneer zal er weer een volgende orkaan komen? Ook in je eigen leven. Wanneer zal er bij mij weer gaan stormen? Het lijkt wel of ik in het oog van zo'n orkaan zit. Het is nu stil en rustig. Maar straks belt het ziekenhuis weer. Dat je toch nog terug moet komen voor die extra controle. Of straks komt dat bericht weer dat dat familielid, die vriend, toch geen contact meer met me wil hebben. Steeds dat ritme van zorgen. En elke keer, dat is ook het bemoedigende van Psalm 42, maar van heel de Bijbel, dat God zegt, nee, ik ben er voor jou. Ik kom voor jou. Ik zegen niet zomaar een beetje, maar ik geef je stromen van zegen. God heeft niet ons ongeluk voor ogen, maar ons schulden. Dat heeft u wel heel goed laten zien in de komst van de Heer Jezus Christus. Die voor ons naar deze wereld kwam. Niet dat de rijen dik stonden om hem te bedanken daarvoor. Nee, hij bleef alleen over aan het kruis en stierf daar voor onze zonden. En zelfs daarna heeft het moeite gekost om het evangelie te verspreiden. En nu hebben we te maken met leeglopende kerken. Mensen die zich afzetten tegen de boodschap van het evangelie. Maar elke keer zegt God weer stop nou met het piekeren. Maar de Heer zal uitkomst geven. Als we zo bemoedigd worden, elke keer weer in de kerk, als we de Bijbel lezen, of als we daar wat verder van afstaan, als we mensen tegenkomen om ons heen, die als ambassadeurs van Gods liefde ons bemoedigen en troosten, dan willen we dat ook doorgeven. Zoals ik net dat mooie citaat las, genade aannemen is het aannemen van de belofte om haar ook door te geven. Niet alleen ontvangen, maar ook doorgeven. En dat kan ook een hele eenvoudige manier. Ik heb het al vaker hier gezegd, maar het gebeurt zo vaak dat mensen helemaal verrast zijn als je een ander bemoedigt. Als je iemand een compliment geeft. Je zegt, hé, wat goed dat je er bent. En het feit al dat anderen daar zo verbaasd van zijn, geeft al aan hoe kil onze maatschappij is. Nou, ik heb op de vorige dienst, die ik hier was een maand geleden, ook laten zien hoe je heel klein iets voor de mensen in Gambia kunt doen. Ze zeggen ook heel eerlijk, het is mooi dat we giften van jullie krijgen, dat we er iets mee kunnen doen. Maar het is nog veel meer dat iemand daar ver weg mij bemoedigt, me ziet. En ik heb het al geschreven in de wegwijzer, en het is nu inderdaad waar geworden door die bemoedigingen en door die aandacht is het zelfs zover dat ik samen met de broers dan wel voor iemand heb terug kunnen halen uit Libië, die eigenlijk op de vlucht was naar Europa, daar gestrand is, daar een heel beroerd leven heeft. Nu toch meedoet dat programma van de Verenigde Naties om terug te keren naar huis met belofte. Er zullen mensen zijn die jou weer hun leven helpen opbouwen. En het feit al dat die aandacht er is, dat die bemoediging er is, maakt de mensen al positief. En wij krijgen hier in deze kerk volgende week ook weer de bemoediging met het Heilige Avondmaal. Niet alleen het woord wordt gepreekt, maar wordt ook zichtbaar in brood en wijn. Maar elke keer om te zeggen, in de oase die het leven kan zijn, de woestijn die het leven kan zijn, zijn de oases van brood en wijn. Nou, wat Johannes de Heer nu doorgaf, is een liedbundel. En is een evangelisatiewerk. Dat heeft niet altijd positieve reacties opgeleverd. Het leverde hem juist vaak kritiek op van theologen die hem te simpel vonden. En hij reageerde op de prachtige woorden. Hij zei, Gods kudde bestaat niet uit giraffen, maar uit schapen die zijn hand wil wijden. U hangt echter de korf met voedsel zo hoog dat een eenvoudig schaap daar niet bij kan. Aan het einde van zijn leven werd hij dan toch bedankt door andere theologen voor zijn getuigenis aangaande de wederkomst van Christus en de bereidheid om met blijdschap zijn toekomst tegemoet te gaan.
Hij heeft een heel lang leven erover gedaan om die erkenning te krijgen. Maar natuurlijk ging het niet om de erkenning voor hem, maar voor de erkenning van zijn Heer. Een bekend cabaretier noemde hem de man die de Heer heette en de Heer diende. Wat mooi terugkomt in de organisatie achter deze thema-dienst die zich noemt Prijs met Johannes de Heer. De afsluitende oud bekend lied van hem, of een oud onbekend meer, niet zo bekend is, maar dat wat hem wel mooi samenvat waar we het in deze dienst over hebben. Alles wel, ook is de felste van de strijd, alles leidt tot heerlijkheid. Alles wel, ook als hij ons offer vraagt, dat mijn vlees steeds heeft behaagd. Alles wel, Gods gevaar voor dood en hel, Satan wijkt op zijn bevel, alles wel, hier reeds is de aardse strijd, maar nog straks, meer nog straks in heerlijkheid, alles wel, amen.
We gaan samen danken en bidden. Lieve Vader in de hemel, zo mogen we u wel noemen, niet alleen de naam van de Heer Jezus Christus, maar ook wat u ons elke keer weer geeft, elke dag van ons leven. Het lijkt zo vanzelfsprekend, maar dat we een dak boven ons hoofd hebben, dat er eten en drinken is, dat er inkomsten zijn, dat de zon schijnt, dat we veilig zijn, dat er zijn allemaal redenen om u te danken. We danken u voor deze dienst. Voor wat we mochten horen in de muziek, in de zang, maar ook de bemoediging vanuit uw woord. Geef dat we dat vast kunnen houden en geef dat we dat doorgeven aan mensen die dat goed kunnen gebruiken. En wees met ieder van ons die met gezondheidsproblemen heeft gekampen, die we misschien niet zo meer noemen omdat het al zo lang duurt. Het gevaar dreigt ook dat we dan vergeten worden. Misschien zitten we in alle eenzaamheid nu naar de diensten luisteren en denken we, wie denken nu aan mij? Maar Heer, u denkt aan ieder van ons, hier in de kerk en thuis en op welke vergeten plek ook. Doet u dat ook laten merken en geeft dat we ons ook als gezegende mensen weer door het leven laten gaan. Onder die stromen van zegen die ook op ons neerdalen. Dank u voor de jonge mensen van de organisatie die dit soort diensten mogelijk maken. Moet u hen vanavond ook zegenen. Als ze nog een keer zo'n dienst hebben, maar dan in Arnhem. Geef ook daar een goed samen zijn aan andere afspraken die ze al hebben staan. Dank u dat ze via die oude woorden toch die nieuwe boodschap elke keer weer brengen. Dat u een God bent van liefde en genade. Moet u zo zijn met deze wereld in nood. Een wereld voor oorlogsdreigingen, voor rampen, orkanen en aardbevingen, van kilheid en hardheid. O Heere, vergeef ons, want in het klein doen we daar toch ook aan mee. Als we niet vergevingsgezind zijn, als we roddelen, als we niet klaarstaan voor de ander, Heere, ontferm. Zo danken we en bidden we u, in de naam van Jezus. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam wordt geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel als op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze, want van u is de koninkrijk en de kracht. En de heerlijkheid tot in de eeuwigheid. Amen. We gaan onze gaven geven. En daarna blijven we nog een tijdje op de grens en zitten. Want we hebben ook een lang zegenlied.
zingend de zegen toe wensen, doen we het lied Vrede van God. En gelijk aansluitend dan het de Amen niet uit. Amen. Dat doen we gelijk aansluitend. Dan laten we elkaar zo zingend God de zegen proberen. Laten we daarbij zo mogelijk gaan staan. Thank you.